Welkom Steenbok. Het is de maand van juni. En we gaan even kijken de week energies. Want there's the goal ship. Eerste week is de goal ship. Laat deze schip jou verlaten. Oké? There's a goal ship. There's een geestschip. En laat het jou verlaten. Laat het even glijden in de zee. Oké, omdat er is niks te krijgen. Deze schip heeft geen dakken, geen haven. Oké, laat het even gaan. De dense fog. Iemand create illusion. En dat komt op in de tweede week dat iemand probeert illusie om te creëren. Oké, wees voorzichtig. Wees voorzichtig. Dan hebben wij een situatie met de invisible. Mensen proberen iets te laten donker dat je kan niet zien. Mensen proberen je te blokkeren. Dat je voelt zoiets alsof je kan niet, het gaat niet lukken. Vierde week, sommige van jullie krijgen een boek, een website of dat soort dingen. Kom in je richting en daar ga je in dieper in. Oké? Omdat ik heb net gezegd tegen de Engelse mensen. Steenbok mensen zijn mensen dat wordt gestimuleerd van hier. Niet beneden. Oké? Sommige mensen wordt gestimuleerd door te kijken aan mensen. Nee, Steenbok mensen wordt gestimuleerd door de conversation. De gesprek tussen u en dat person. Oké? En ik heb ook gezegd dat als een Steenbok person is promiscuous. The Steenbok person was sexually abused as a kid. Oké, omdat Steenbok mensen zijn niet promiscuous mensen, oké. Steenbok mensen zijn mensen dat houden van één partner. Die houden niet van 2, 3, 4. Als ze zijn zo, is doordat ze was sexually misbruiken als een kind. Of die hebben Jezebel spirit, oké. Dus in de laatste week komt een zeer positief boek. Verandering komt. Er is heel veel gesprek. Ik heb positief gesprek. Ik heb negatief gesprek. Oké. Mensen gaan een tweeling even pakken, een tweeling of een leer pakken met some soort van documentatie of informatie van jou. Een tweeling probeert je documentatie en informatie te access. Een tweeling wordt gepakt. Mensen gaan nou recognize dat een tweeling was degene dat gaf some soort of data en informatie uit over jou. Mensen gaan dat nou wel zien, oké? Dus some sort of a geheim documentatie, some sort of a legal documentatie that was creëerd. Je paspoort, je documentatie was gekopieerd. Mensen recognize dat de tweeling heeft het gedaan. Oké, deze tweeling wordt gepakt. Yep. Heel veel van jullie was getrouwd. En een man dacht dat hij zal een huis krijgen. Een man dat sommige van jullie had een relatie of een connection is. Heeft iets gedaan tegen jou. De man en zijn vriendin of de man en een criminal organisatie was achter je huis. Deze man wordt gepakt. Mensen recognize dat deze man is een fraudeer en een criminal. Deze man had samengewerkt met mensen om je huis van onder je uit te halen. Mensen is nou achter gekomen en recognize waarom deze man was in contact met jou gegaan. Over some sort of a samenwonen. Mensen recognize dus niet waar. Oké. Je had geen samenwonen contract. Deze person was nooit op je adres ingeschreven. Dus mensen recognize dat deze person sprak de waarheid niet. Person is een fox. Deze person probeert je op te lichten heel veel geld. Mensen nou recognize wat een Scorpion vrouw heeft gedaan. Een Scorpion vrouw in een bank, in een financial institution. Mensen is nou van op de hoogte. Recognize wat deze Scorpion vrouw heeft gedaan. De verdriet dat jij en je familie hadden meegemaakt komt to een eind. Oké? Dus het is zoals als buren. Er was some sort of problemen met buren of zo. De buur of zo, of de buurt. Iemand in the buurt creates some sort of a chaos for you. It is now come to the end. There's an end for a family that creates some sort of a chaos for you. Okay? Je wordt succesvol over een boodschappenvrouw en haar kind. Een boodschappenvrouw en haar kind wordt geblokkeerd van some sort of a geld te krijgen. Een boodschapper en haar kind heeft gelogen
hebben grote leugens verteld tegen jullie Steenbok. Een boodschappenpersoon en hun kind is nou gepakt. Ja. Je successfully overcome a vrouw en haar kind that have created chaos voor jou. Oké. A corporation institution recognize wat een vrouw van out of a corporation institution had heel veel geheim. Je overkomt een groep of mensen van out of corporation institution. Deze groepen mensen had de waarheid niet gesproken. Mensen nou is van op de hoogte en recognize wat deze mensen heeft gedaan. A so-called vriend of kennis have some sort of a goedheid klokte en wil richting jou en jij bent zoiets als nee, ik wil geen contact. Laat me met rust. A Scorpion person have verdriet. A Scorpion person have verdriet over wat hij of zij heeft tegen jou gedaan. Jij wil echt deze mensen niet meer in je buurt komen. Jij bent zoiets als zoek mezelf out, figure itself out, oké? Okay? Dus is zoiets als whoever the Scorpion is have no verdriet. A Scorpion have heel veel verdriet, oké? Okay? De vogel is hier, verandering. Verandering komt. Mensen dat create chaos voor jou, verandering komt. Een situatie waar de huis wordt opgelost nou, oké? Okay? Onzekerheid is hier voor een rambley of boodschappen. Mensen recognize the leugens of a rambley of boodschappen. Rambley en boodschappen zegt dat een auto of some sort of a reis documentatie of travel document was voor ze. Of zo, de persoon wordt gepakt, oké? Okay? Deze meisje of vrouw. Ja, verandering is hier. Sommige van jullie wil een huwelijk beëindigen of een relatie beëindigen. Sommige van jullie wil niet door met een relatie, oké? Okay? Er is heel veel verdriet surrounding een relatie, een kennis, een connection. Je wil daar niet meer met dat persoon, oké? Okay? Geheim dat groepen mensen had gehouden is now out. Verdriet voor een Scorpion, omdat de Scorpion now recognize dat, hey, ja, jij bent, je hoeft, misschien een Scorpion wil terug bij jou en jij wil dat niet. Je wil geen connectie met deze mensen, oké? Okay? Dus Saturn komt om jullie te helpen with de situatie surrounding leugens en deceptiveness. Een situatie met een ram is niet over. Een eind is hier voor een Leo. Mensen recognize dat een Leo probeer je data en informatie verbruikt en de Leo wordt gepakt. De as van Pentacles. Mensen recognize dat een vrouw en haar kind probeer je op te lichten heel veel geld. Oké. Okay? De energie van geld. De 6 van Bokkel. Verdriet voor een Scorpion. Een tweeling wordt opgepakt. Mensen recognize de leugens en deceptiveness. Hoe een tweeling probeert je informatie aan een Leo te geven. En de Leo en de tweeling is gepakt. Oké. Okay? Een liefde, een ex-liefde, een ex-partner wil even terug. Deze persoon is een foute boel. Nee. Nope. Nope. Foute boel. Good news komt. En mensen dat create some sort of a chaos wordt gepakt. A rambley of boodschappen mensen krijgen have some sort of a false legal document. Deze persoon wordt gepakt. Oké. Okay. Acht van Pentacles. Je wil niet aan een connectie gaan werken. Je bent zoiets als, ja, je was mijn karma. Ik weet dat je was mijn karma. Voor mij, ik hoef niks, geen nieuwe, niks meer. Ik laat het zo liggen. Je overkomt groepen mensen. Deze groepen mensen nou hebben verdriet. Verdriet voor wat hij of zij heeft gedaan. Een groepen mensen probeer je te uit te spelen. En jij bent zoiets als, hey, hier heb ik geen tijd voor. Dus toedeledokie. Yep. So the positive thing is that there is some sort of a new connection come binnen voor jullie. Okay, this is a positive month for jullie Steenbok mensen. De laatste beoordeling, this is good. This laatste beoordeling is tussen u en another person. And yeah.
Deze laatste oordelen, this is meer van a connection, a love connection voor sommigen van jullie. Sommigen van jullie is a reunite van een ander persoon, weet je. Als je have a family lid gemist of zo, dat connectie kunnen best wel terugkomen. Maar dit is ook nieuw contractual overeenkomst, oké, voor jou. Voor jou, omdat mensen recognize dat nee. Iemand is zoiets voor sommigen van jullie. Je data en informatie was geaccess en die gaat create een nieuwe voor jou, oké? Dus dat is het zo. Dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Namaste.